Ietsjes opzij. Takken. Een grote opnemen, dan kun je alles aan vanaf een meter. Kom door een feutje. Kinderen zingen. Het nummer het 20 in de wet. En die hebben we ervan gemaakt. 20 in de wet met het avondzaad. En de stijl gaat tussen zijn en zaad. Die gaat hem zingen. En de bedoeling is dat als we enige gehoren dat je allemaal gaat. Een maand loopt voor de koffie op en neer en houdt ook zo'n heerlijk liedje weer. Maar heel is dansen wie de gaat, wie lang hier ook telt. In de koffie is de stemming goed, en geen het is uit wat ik allemaal hoor. Wat je wil en zit als vuur hem neer. Drink ik in de bed, ik ben laat aan, zit ik nooit lekker op die scheur. Wist het nooit zo riek, was het laat je
koffie is een stukje brood. Maar geen is zoet wat in oude doet. Zetten we eens lekker op de spek. Wist je niet zo week? Maar helste van muziek. Drink dan met